Het kan altijd schoner natuurlijk, maar we mogen niet klagen. Den Helder is genomineerd voor het schoonste winkelgebied van Nederland. In verschillende delen van de stad roepen winkeliers op om vooral te helpen die titel binnen te slepen. Vanmorgen hebben we de fietswrakken bekeken en kijken welke echte wrak zijn die al weggehaald moeten worden. Ja, zorg ervoor dat je stad niet vervuilt met allerlei dingen die er niet in thuis horen. Zo. Den Helder klimt in aanzien als stad met de mooiste bibliotheek van de wereld. Heel goed. Het schoonste strand en straks misschien ook nog het schoonste winkelgebied van Nederland. Ja, dat wel. Dat moet ik echt toegeven. Tegen mij kan het nooit schoon genoeg zijn, want ik ben van mezelf zo schoon. Zo schoon zie ik het nergens. Dus. Nou, die vind ik wel fijn schoon. Prachtig. Je ziet wel rotzooi soms op de. Maar dat wordt altijd weer door de mensen zelf ook opgeruimd. En de ouderen doen dat vaak. We zijn oud, 84, maar ik pak het nog wel even op. Doe nog wel even de moeite om het schoon te houden. Ja, dat vinden we heel erg fijn. Want een schone binnenstad is voor bezoekers en voor toeristen van essentieel belang. En natuurlijk, als er heel veel mensen zijn, wordt er ook weer veel vervuild. Dus we moeten ook zeker heel alert blijven door ook overdag en in de weekenden alles goed schoon te maken. Help! Pak alle rommel op. Gooi je eigen afval in de afvalbakken. Zorg dat we een kraakheldere stad hebben. Laten we met winkeliers en bezoekers zorgen dat we winnen. Zo hoort het. In de bak.